Het leven is erg moeilijk. Heb je dat vaak gehoord, hè? Ik ook. Maar weet je, ik denk niet dat het leven moeilijk is. Ik denk eerder dat mensen, wij, het leven ingewikkeld maken. Wij zijn experts, wij zijn specialisten in het ingewikkeld maken van ons leven. Het leven leert ons steeds weer, maar wij zijn het die de lessen niet leren. We maken ons bestaan ingewikkelder als we degene verliezen van wie we het meest hielden, als we degene negeren die van ons houdt, als we degene die ons het meest afwijst liefhebben, als we degene bedriegen die van ons houdt en als we degene vergeven die ons het meest heeft verraden. Het leven is niet moeilijk, mensen. Wij, jij en ik zijn degene die het leven moeilijk en gecompliceerd maken. Gewoon in zin.